In de vorige aflevering zag je het eerste deel van onze oversteek naar Frans-Guyana. We hadden redelijk rustig weer, maar toch scheurde de genaker die we onderweg plakten. Patrick ving een flinke maai-maai die direct gefileerd werd. In deze aflevering zie je het tweede deel van onze oceaanoversteek. Nou, zo ziet het er op het scherm uit. Veel niks. Kijk, maar je ziet wel. Vannacht zijn we over de helft gegaan. Als je dit ziet af en toe, speed over ground. Tegen de 9. Door het water. Ruim 8. Dus dat schiet wel op. Nou, daar zie je niks van, hè. Kak, wacht even. Dat ben ik hier. Daar kan je wel wat zien, hè, denk ik. Zo. Nou, dat was weer een dagje. Vandaag geen enkele boot gezien. Maar wat wel bijzonder is, we hebben vandaag de klok een uurtje teruggezet. Dus... Ja, om een beetje in de pas te blijven met ons doel, Frans-Guyana, hebben we de klok alvast teruggezet. En nu is het 7 uur, dus eigenlijk is het café-tijd 8 uur. Maar iedereen. Patrick en Maite zijn zich aan het klaarmaken om lekker te gaan slapen. En dan ga ik lekker wacht houden tot 1 uur. Geniet eventjes van de zonsondergang. Ja, we zien niet echt de zon, maar ja. Daar moet het wel eens een beetje gebeuren. Het is vandaag een stuk rustiger dan gisteren trouwens. Dat kan je wel zien misschien. Groot verschil. Ik denk dat de golven van een meter of 3,5 naar... 1,5, 2 zijn gegaan. Gaat het goed, hè? Ik denk het wel. Reageert gewoon niet. We hebben een rustig dagje vandaag. Hoewel, niet in de keuken. Nee. Het is nogal een uitdaging vandaag. Alles beweegt. Het ruikt wel goed, op zich. Het zal wel lekker zijn ook, maar... Ja. En wat gaat dit worden? Bloed, zweet en tranen. Blood, sweat and tears. Vandaag hummus. Eten we Libanees. Ja, hier ben ik hummus aan het maken. Hummus. Oké. Okay. Nou, Libanees. Lekker hoor. Sowieso. Logisch, want we gaan namelijk naar Frans-Guyana. Hallo. Ik zal eventjes... De situatie buiten laten zien. Kijk, dit is op zich niet veranderd. Volgens mij is dit al de 5e dag achter elkaar dat we zo varen eigenlijk. Misschien wel langer. En dit is de situatie op de kaart. Nou, daar gaan we naartoe. We hebben nog 523 mijl te gaan. Vandaag 14, 15, 16, 17 knopen, soms 18 wind. En we gaan tegen de 6 knopen, dus dat is prima.
is inmiddels middag en ik heb zojuist een bordje onder mijn neus geschoven gekregen. En dit is dan wat er geproduceerd wordt. Ik zal je dat even laten zien. Kijk hoor. Kijk. Oh, even hoor. Het is tomaten zelf gevangen maai-maai en door Patrick gebakken en klaargemaakt. Dit is majok, denk ik. Iets met linzen, paprika en iets met courgette en zo. Nou, dat gewoon op een doordeweekse vrijdag. Gaat lekker, Pet? Ja, heerlijk. Koken? Ik denk het wel. Ja, nee, het ziet er goed uit. Samen met Mathé, hè? Ja, ja. Nee, niks alleen. Kijk nou. We varen de kaart weer op. Althans, hier hebben we informatie, kaartinformatie, zie je? En dat grijs is gewoon, weten we niks van. Dus vanaf nu weten we wel waar we naartoe gaan. Leuke stap. En dan kom je dus midden op de oceaan dit bootje uit Trinidad tegen. De Bounty. En die zocht even contact, een beetje babbelen. En die doen alsof ze hier gewoon een beetje voor het plezier varen. Maar die lampen die verraden wel een beetje dat ze hier aan het vissen zijn natuurlijk. Maar dat geeft niet. Dus nice. We hebben regen. Best wel een tijdje al. Nou, dat is lekker, dan spoelt het zand een beetje van de boot af. Nou. Het is gestopt met zachtjes regenen. Wauw. Oh, apart beeld hoor. De zee wordt helemaal platgeslagen door regen. Maar zijn we wel lekker van het zout af. Nou, daar in de verte kan je waarschijnlijk niet zien de BBC Ganges. En die zien we hier op het scherm wel. Kijk. Kijk die. Wat is wat meer informatie dit? Hoe dan? Ja, mijn vinger. Dat is niet makkelijk, hè? Nee. Je vinger is stuk. Kijk, hier kunnen we zien hoe groot het schip is en zo en wat zijn call sign is, maar ook wat zijn MMSI-nummer is. Maar wat wel komisch was, zal ik vertellen. Dus, we kregen hier op de Marifoon net een DSC-call, dus een digitale oproep. En normaal gesproken komt dat van de kustwacht of van whatever. En dan drukken we eigenlijk standaard weg. Dat geeft een irritant alarmgeluid en dan drukken we dat gewoon weg. Maar in dit geval, als ik even kijk naar het schermpje, is een routine call. Dus dit schip dat stuurde ons gewoon een routine call om eventjes contact te maken. Dus die hebben we bevestigd. En vervolgens hadden we via de VHF even contact, dus via de Marifoon. En hebben ze vroegen ze of we op de hoogfrequent, dus op de SSB, ook eventjes een DSC-call wilde bevestigen. Dat hebben we ook gedaan, dus we hebben net eventjes, ik zal dat laten zien binnen. Ja. Kijk. Kijk, zien we jullie opdraven? Oh ja, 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 kijk. Ja, hier op de DSC, dus hebben we eventjes DSC Watch aangezet. Dus
gaat hij alle banden afscannen. En we hebben hier, omdat het vanmorgen zou regenen, heb ik hier de tablet. Oh, dat is een beetje een raar beeld, geeft dat nu? Oh ja. We zien hem hier nu ook op dit scherm. En we zien hem ook op de radar, dus dat is ook wel weer grappig. Maar ja, die DC, het bevestigen van zo'n hoogfrequent DC is al is gelukt. Dus ze bedankt ons heel hartelijk daarvoor. En ik vond het ook wel weer een leuke ervaring, omdat we die SSB die zit hierin, die gebruiken we eigenlijk nooit. Dus ik heb al braaf mijn, hoe heet dat? Markom A heb ik gehaald en ik heb hem meegehaald voor ham radio, dus anyway, voor als amateur licentie heb ik ook gehaald. Dus ik ben er wel even mee bezig geweest en dat is heel, heel leuk om dit nu dus ook echt in de praktijk te zien. Dus, ja, cool. Dus dat was de belevenis van de dag. Kijk, de afwas stapelt zich een beetje op, hè. Laatste dag, hè, dan krijg je dat. Binnen en buiten 30 graden, zie je. En 76 graden relatieve vochtigheid. Dat is hoog. Dit is ook yoga, denk ik. We zijn er bijna, Pet. Ja. Laatste restjes. Nog een dagje. Nog 78 mijl. Jammer, hè. Ja, jammer, hè. Zijn we er alweer. Ja, ja. Doen jullie meteen door? Ja, we gaan meteen door. Kijk, de vlag die heeft zijn beste tijd wel gehad, maar we hadden afgesproken dat als we aan de overkant zijn, dan mogen we een nieuwe. En die heb ik bij me, dus dat is mooi. Of standaard onderdelen, reserve onderdelen, de vlag. Nou, weet je, achter me, oh ja, dat is wel misschien wel aardig. Achter me zie je een bui, zoals we die hier af en toe tegenkomen. Net voor op de Genaker, dat hebben we misschien ook al eerder gezien. Toen er zo'n bui aankwam, dacht ik van, nou, weet je wat, dan even de Genaker naar binnen halen. Want je weet nooit wat er voor een wind in zo'n bui zit. Meestal is dat even niks en daarna komt de wind twee keer zwaar terug. Dus ik dacht, nou, veiligheidshalve even de Genaker naar binnen. Maar de Genaker die dacht er anders over. Die is, die ging eerst om de fok heen zitten. En vervolgens om het anker. En toen kwam die in het water en hebben we er met de boegspriet dwars doorheen geprikt. Dus dat is niet goed. Dus we mogen op zoek naar een zeilmaker. Dus ja, we kunnen de Genaker nu in ieder geval even niet meer gebruiken. Dus, nou, ik weet niet of er in Suriname een zeilmaker is en anders wordt het waarschijnlijk een van de Caribische eilanden, Grenada of zo. Wel jammer. Het ging net zo lekker met die Genaker. Shit happens. Zo is het nou eenmaal. We varen maar even een beetje zo, hè. Met al die regen ben ik wel blij dat alle Sahara-zand een beetje van de boot is gespoeld. Want het was echt heel smerig. En je ziet af en toe nog wat restantjes liggen, zoals hier. Ik dat kan zien. Ja. Kijk.
Echt super smerig overal. Maar goed, we gaan hem wel eens een keertje goed schoonmaken. We zijn aan het lunchen. Het is heel gezellig. Lekker hoor. Ik krijg de soep bijna niet op. Ah, maar ik kan uw hoofd niet zien. Oké, voilà. Ja, ik kan wel even met zeep aan de slag, joh. Even lekker douchen. Ja, lekker douchen, ja. Ik eet mijn soepje nog even op, hoor. Zo, dat is geen half buiten dit, hè? Ook wat, hè? Liggen er geen vliegende vissen op het dek, dan vlieg maar tijden wel. Kijk, zoals je kan zien hebben we nog ruim 32 mijl te gaan. Dat betekent eigenlijk dat we er bijna zijn. Volgens de navigatie zijn we er over 3 uur en 50 minuten. Kijk, dat zien we hier. 3 uur en 50, nou ja, de helft. Nou, het ziet het wissel. En dus 32 mijl. Speed over ground, nu 10. Dat is al hard. Aangestoken. Je ziet dat we, nou ja, daar ligt hier om ons heen een grote bui. Die voelen we nog niet helemaal, maar dat gaat zo wel gebeuren, denk ik. En wat je hier ook ziet is een stroming, 3,0, 3,1, 3,2 knopen in zeg maar noordwestelijke richting. Ik vermoed dat Noord-Atlantische circulatie gebeuren is. Ik weet niet precies hoe het heet, maar ik zoek het wel even op. Nou, daar gaan we weer. Deze is vooralsnog een stuk minder dan die van vanmiddag. Maar ja, je weet het niet hoe het zich ontwikkelt, hè. Laten we zien. Kijk, fok hebben we inmiddels weggehaald. Kun je hier zien? Ja. Ik dacht even van, nou ja, we zien wel hoe die bui zich ontwikkelt. En toen dacht ik, oh shit, fokje staat aan de verkeerde kant. Of aan de verkeerde kant, staat te loeverd. Maar die hebben we even binnengehaald. Dat is beter. Kijk. We zitten er weer middenin, zou ik zeggen. Zo zitten we er middenin. En? Hoe houdt de bemanning zich? Oh, heerlijk! Still alive! Woehoe! Wat zeg je? Still alive! Oh, still alive! Oh, ze leeft nog. Wat betekent dat? Moment, we zijn er nog niet. Na 's nachts een flinke bui te hebben afgewacht, gaan we na 11 dagen en 14 uur op de oceaan voor anker bij Île de Salut. We liggen daar in 2,4 knopen stroming. Dit komt door de Atlantische Noord-Equatoriale Stroom. Een westwaarts gaande zeestroom in het noordelijk deel van de Atlantische Oceaan. Deze zeestroom voert zeewater vanaf de Canarische eilanden de oceaan over richting de Cariben en heeft een breedte van ongeveer 1000 kilometer. In de volgende aflevering zie je ons bezoek aan de bijzondere eilandjes van de Île de Salut, waar we onder meer de ruïnes van de gevangenissen bezoeken. Wil je op de hoogte blijven van de reizen van Eva? Schrijf je dan in op onze website www.sailingeva.com voor de nieuwsbrief, volg de diverse social media en abonneer je op ons YouTube-kanaal. Wil je weten waar we nu zijn? Kijk dan op onze website en klik op Waar is Eva? Je ziet daar bijna per dag actueel onze route, waar we zijn en wat we doen. Dankjewel!